Een record aantal deelnemers joert aan de Alvesterde roeimarathon. In totaal 100 teams die in de juiste jongen aan de start. De teams komen uit heel Nederland, maar ook uit Duitsland en België. Ik vind de saamhorigheid heel erg leuk. Ik vind het gebied waar we roeien heel erg leuk. Ik vind het een prachtige tocht. Maar ook het idee dat je dat met 12 mensen gaat volbrengen, dat vind ik gewoon heel bijzonder. En je doet het gewoon even. Gewoon hup, even doen. En het scheelde haast niet of de dit hier nog een record sneuvelen. Lang liep het erop dat de rapste tijd eer delzet worden zou. Maar uiteindelijk kwam het eerste team krek te kwart voor een record. Ik dacht er zelfs al dat ze het net helje zoenen, want het was pittig het laatste stuk. En het was wel wind mij, maar het was stroom het zin. Even verderop zetten de oldtimers uiteen, maar harttocht bij de Frieske Alvesterdendel. De oude auto's en motoren zorgen voor een mooi plaatsje. Maar het oude gwot kan ik gauw de zwierigheden opsmieten. Daarom gaan dus ik hulptroepen mee. Nou, er waren geloof ik 1 of 2 die net starten woonden, maar het gaat best. Het gaat heel best. Ja, en nou scoren we eens even aan, hè. Daar hebben we direct voor. Het is een single Le Mans van 1936. Een 4-cilinder, 970 cc, dus niet zoveel. Hij rijdt niet zo bar hard, maar hij is een lekkere auto verder. Lekkere tourauto. En wat is een Alvesterdetocht zonder sfeer? De dampen ben hier heftig, maar het is wel heel gezellig. Je doet dit elke keer bij dit evenement? Ja, elke keer komt het korps hier bij de opening van de Alvesterde te spelen. Ja. En ga je met het arrangement de muziek er een beetje op aanpast? Ja, het is natuurlijk lichte muziek en we kennen net altijd sfeermuis. Vooral muis net.